Hey, het is ik en het is 2019 en ik ga iets doen waar jullie heel het jaar 2018 achter gezegd hebben, omdat ik daar heel veel van op mijn story postte, maar eigenlijk nooit iets deed. Jullie weten allemaal dat ik verslaafd ben aan The Sims 4 en ik heb daar al heel vaak video's willen over maken, trust me. Maar dat was zo moeilijk, want mijn MacBook kon dat duidelijk niet aan. Maar ik heb mij gisteren de hele dag bezig gehouden met mijn Sims over te zetten op een harde schijf, goede programma's te downloaden, alles is in orde bij wijze van spreken, dus ik denk dat het moet lukken. Dus bij deze ga ik vandaag mijn eerste Sims 4 video opnemen. Ik heb op mijn story gevraagd, bouwen of challenge, wat moet ik eerst doen? En overduidelijk challenge heeft gewonnen. En ik heb heel veel mensen gekregen die mij super toevallig doorsturen, doe de 100 baby challenge. Dat moet lukken, dat was namelijk een van de challenges dat in mijn top 3 stond dat ik zeker wou doen, want dat ziet er zo grappig uit. Maar zo fucking moeilijk, dus kijk, nee, ik ga het gewoon proberen. Ik ben redelijk goed in de Sims spelen, maar er is wel één probleem. Ik wil het wel echt correct doen. En dus de challenge is dus door iemand geschreven en die heeft dus wel echt regels gemaakt. We kunnen het ook zonder regels spelen, maar er zijn dus heel strenge regels en omdat ik het echt wel nice wil maken, ga ik het ook volgens die regels doen. Zo maak ik het extra moeilijk voor mezelf. In de beschrijving kun je een link vinden naar de Tumblr pagina met al de regels en zo. Zoals je ziet, het is heel moeilijk en het moeilijkste is gewoon, je mag niks van cheats gebruiken. Niks. En dan komen er nog zoveel andere regels bij die het zoveel moeilijker maken. Dus lees het een keer op je gemak. Moest je commentaar willen geven van, maar je kunt dan geld doen via die cheat of je kunt geld krijgen. I know. Ik ken alle cheats van buiten, maar we mogen niet cheaten. Niks. Dus lees de regels voordat je boos wil reageren in de comments dat ik iets verkeerd doe of dat ik dom ben. Oké, sorry. Blijf kalm. 2019. Dus ik ga nu gewoon beginnen met een sim te maken. En een van de eerste regels is dat ik haar gewoon in een huis moet steken. Dat ze kan betalen met haar startbudget. Wat al heel moeilijk is. Dus ik ga niet zelf een huis maken. Anders is dat veel te duur. Ik ga gewoon een huis kiezen dat al bestaat van de Sims. Ik weet het is een beetje saai. Maar ja, ik ga nog genoeg video's maken waar ik huizen maak. Dus niet stressen. Er komen meer Sims video's. Yes! Oké, we zitten hier in de Sims bouwmodus. We hebben hier al een knappe dame. Maar we gaan ze een keer veranderen. Ik doe altijd eerst de haar weg. Zo is dat veel makkelijker. Accessoires, make-up, voilà. Zo is ze helemaal naakt en kaal. We gaan er gewoon een lekkere milf van maken. Dikke lippen. Wat een lekker ding. Lekkere tetjes. Ja. Gedetailleerd bewerken. Geef die curl een beetje kaaklijn. We gaan ze Ex on the Beach waardig maken. Die brows. They can be black. Een litteken wil ik haar wel nog geven. Dat is misschien nog graaf. Ja. Oké, dat staat er wel nog. Bon, haar gezicht is klaar, denk ik. We gaan voor de hair. Ik doe dat altijd voordat ik mijn kleren doe. Ik weet het is misschien niet slim. Wow, girl, you look so fine. You're just like Pocahontas, but with scar and your little grey eyes. Oké, ik doe altijd liever mijn kledij van mijn laatste nieuwe packs. Ze heeft wel echt lekkere billetjes. Damn, girl. Oké, eigenlijk vind ik haar outfit niet mooi. Ik haar heupen een beetje, ja. Voilà, een beetje realistischer toch. Eigenlijk vind ik haar outfit echt lelijk. Nee, we gaan er iets anders aan doen. Kom, we gaan er zo'n classy lady van maken. You know what? We're going to give her some Ariana Grande look. Okay, this one. And then we have this beautiful dress. You like your new hairstyle? Yes, girl. And now the makeup. I'm going to go for this look. Since jullie moeten iets doen aan de make-up. Oké, this is good. And some lipstick. Wow. Oké, wat is haar levensdoel? Obviously, gezin. Een groot blij gezin. Ja, because we have 100 babies. Wat zijn haar eigenschappen? Natuurlijk is ze romantisch. Zodat ze heel makkelijk... Oh ja, kijk, er gaat. Maar wacht, doe je andere outfit aan. Oké, wat is ze nog? Op familie gericht. Ze worden blij en ze zelfs op van familie. She's obviously going to need that. Netjes. Zo keust ze altijd op. Ja, dat is wel belangrijk. Oké, ja, wauw, echte moeder-eigenschappen. Ik ben nog zo'n sexy loopje geven. Hier, vrouwelijk. Oh, girl. Ik denk dat ze klaar... Oh, ze heeft nog geen naam. Ze heeft een litteken, dus obviously de achternaam wordt Skardashian. Dus keeping up with the Skardashians. That's how we're going to call it. Our 100 baby challenge. Oké, en haar voornaam. Oké, aangezien dat alle namen in de Kardashian family met een K zijn, wil ik ook iets met een K. Karin! Karin Kardashian. Is klaar, broer. Oh my god, we mogen een seizoen kiezen. Lente. Yay! Oké, in welke buurt gaan we ze laten wonen? Je hebt hier een appartement. En als ze daar woont, heb ze op een leilijn. En dan heeft ze heel makkelijk baby's. Tweelingen. Op een leilijn. Oké, hier moeten ze dus laten wonen. Ja, dat is super handig gewoon. En ik mag dat niet zelf toevoegen aan kavels, denk ik. Dat staat niet in de regels. Staat niet dat het niet mag, maar kijk, we gaan het maar doen just in case, zodat ik echt niet cheat. Maar daar is op een appartement laten wonen met 100 baby's.
Besef, ik kan dus ook niet uitbreiden. Oké. We zijn in ons appartement. Yay! Vergeet niet om je huur op tijd te betalen. Oké, wat hebben we hier? Oké, dat is nog een savas, schoon appartement. We hebben een keuken, een badkamer, een slaap... Wow, we hebben al een kinderkamer. Oké, het kan niet beter zijn. Girl, make babies. We mogen geen jobs doen, maar we mogen wel geld verdienen door dingen thuis te doen. Ja, maar eigenlijk is 10.000 euro, dat is eigenlijk echt wel al veel. Dus ik ga er eerst zwanger maken en dan pas geld verdienen. Dus dat wil zeggen dat... Wauw. Oké, we zitten hier echt in de stad. We gaan een wandelingetje maken en de eerste man dat we tegenkomen wordt onze eerste donor natuurlijk. Ik weet uit ervaring dat Selim Ben Ali een heel makkelijke guy is. Elk poppetje dat ik maak heeft daar al op gezeten. Dus laten we hem eens aardig introductie geven. En zien als hij ons ook een introductie wil geven. Ik ben benieuwd hoe... Wauw, dat gaan nog mooie kindjes worden. Girl, uw openingszin en je praat over vliegen. Doe dat niet. Over familie opzetten. Ja, boy, ik heb geen familie, maar ik hou wel van mijn familie. Je moet nu niet op je gsm zitten, nee, dom kalf. Kijk eens weg. Oh my god. Kijk hier. Kijk, dommerek, zo ga je nooit zwanger worden. OMT. Spring erop, doe je kleren uit. Hey Selim, wacht. Vragen om samen iets te doen. Dat is een goede tip. Als je wilt dat je sim niet weggaat, vraag om samen iets te doen. En dan blijft hij wel even hangen. En dan kan je zwanger worden. Yeah. Aha, jij ziet er wel een lekker ding uit. Wil je even met me chillen? Je mag me volsteken als je wil. Oké, je kan wel even blijven hangen. Je bedoelt met je dik blijven hangen in. Oké. Ja, let's flirt. Kitsune? Vragen of Sil vrijgezel is. Ja, niet dat we erachter gaan keren. Als hij getrouwd is, gaan we nog altijd een baby ervan krijgen. Het is de Sims, het is niet echt te leven. Dus wow, waar is hij naartoe? Wow. Laat hem een keer niet altijd weglopen. Hij ging toch blijven hangen? Ja, hij is vrijgezel. Yay, we don't care. Maar oké. Iemand zegt welkom in de buurt. It's a guy! Hij staat voor onze deur. Oké, sorry Selim, we gaan nu even skippen. En we gaan even met deze... Arun, beden. Ja, oké. Die is niet mooi, maar kijk, wij zijn wel mooi. Dus onze kindjes. Ja, buren vragen om binnen te komen. Hey, hutsamniveau. Ja, skip Selim. Selim. Hop. Ja! Maar kijk, maar ik kom naar u. Kom aan, die dude wil u gewoon zwanger maken. Ja, praat er tegen. Nee, je moet niet gaan basketten, stomkalf. Kijk, ze lopen samen weg. Straks gaan ze samen gaan poepen. Dan zijn ze er niet bij. Wat? Ga ik weg? Kijk, al die dudes in mijn huis. Zelfs Sally mister. En een rare dude, Trayerasova. Maar kijk, oké, jullie worden allemaal babyfathers. Oké, kom, Selim, nu ben ik al close. We gaan voor u. Allee, ga je er nog tegen praten of wat is het? Oh, je wordt afgewezen. Nee, beschaamd. Oké, kom, skip, thank you. Next, we gaan naar hem. Ja, hup van niveau. Kom, deel foto's. Toon uw nudes. Kom. Ik heb een nipple piercing. Hier. Oh, wat een dik kontje. Zijn jullie allemaal stil? Hier, roddelen over buren. Roddelt over die bitches die naast je zitten. Wie the fuck heeft er een schetel aan? Hier, viezerik. Wie is dat? Raya Sova, bedankt voor je komst. Ja, Selim, ga weg. Oké, dat is al één cockblocker minder. Hast die wel niet flirten? Wat voor ze ziet er toch knap uit. Ze heeft toch een dikke kont en dikke tieten. Ja, oh. Yes, ze is flirteren. De spiegel heeft geholpen. Oké, niet dat het mijn idee was voor dat te doen, maar het heeft geholpen. She's flirty. Die zegt wel niet veel, hè? Did he just flirt with me? I think he did. Oké, we gaan terug flirten dan. We zijn flirteren. Best nog aan flirten. Godver hier, Arun. Mak dat je weg zit. Ja, iedereen is weg. Oké, kom. Zet maar iets op je Instagram verhaal. Zo word je beroemd. Dan krijg je misschien meer dudes. Oké, uitnodigen om te chillen op de huidige kavel. Met mijn 3 vrienden. Oké, Selim, kom. Het is tijd. Selim is hier al. Waar? We gaan hem zoeken. Ik zie hem niet. Ah, wacht. Sowieso beneden. Waar is hij? Hier. Maar hier nog iemand. Kom. Marcus Flex. Allee, kom. Dan houden we toch maar voor Marcus Flex. Wow, ze loopt er naartoe. Oeh. There is she. Zo'n awkward hasma. Deel je nekfoto's. Voilà, zo gaan we ook alweer een stap vooruit. Ja, dat klikt wel goed, hè. Allee, je is ook beschaamd. Hij ook. Je hebt al iets gemeenschappelijk. Bindingsangst. Maar je moet je niet binden, je moet haar gewoon zwanger maken. Hier, bespreek uw onzekerheden, zodat hij er gebruik van maakt. Dat doen jongens graag. Allee, kom aan, die gaat weer al weg. Hoeveel gasten hij al laten weg? Nee, Marcus gaat blijven. Vragen om samen iets te doen. Bijvoorbeeld...
kindjes maken. Vertel hem een mop over pinguïns. Oké, na 2 baby's sluit ik deze aflevering af, want ik krijg het nu al. Maar je is weer al weg, men toch samen chillen. Daar is hem, de Marcus Flex. Ah nee, wow, Dominic. Oké, flirterige kennismaking, because we're flirty. Oh, wacht, nee, ik weet uit andere spelletjes dat hij hem een vrouw heeft. Maar dat maakt niet uit. Ah, maar die gaat sowieso niet willen flirten, nee. Ah, oh. Oké, dat ging rap. Ja, zo makkelijk is hij dus. What? Dominic! What are those, man? Oké, yes, yes, eindelijk, eindelijk. Geef hem een roos. Kust zijn aan. Hou zijn handje vast. Geef je telefoonnummer. Wauw, oké, we zijn super goed bezig. We zijn energiek, man. Huts. Vraag achter zijn kant. Nee, je wordt afgewezen. Nee, kom, wees vriendelijk. Vraag hoe dat zijn dag was. Oh nee, je moet haar nummer zelfs niet hebben. Hier, klaag over de kou. Meestal helpt dat wel. Zeg dat je bang bent voor vampieren. Maar stop met weggaan, mijn jongens toch. Stommere, hè. Alleen mijn andere Sims springt daar allemaal op, like muggen. En nu? Moet ze niet in. Weet je wat, ga naar huis. Er zit iemand in ons appartement. Yes! Marcus! Dag Marcus! Hij zit hier juist op tijd. We gaan een leuk feestje bouwen. Een diepgaand gesprek. Oh nee, ze moet pissen. Oké, maar we zijn wel al goede matties daarmee. Dus kunnen we eigenlijk wel... Hier, pept hem op. Oké, ik denk dat het tijd is om te flirten. Wat is dat hier? Dat is iets goed. Plezierig gesprek. Oké, dat is goed. Dat kan niet slecht gaan. Nu moet je flirten, girl. It's your time to shine. Ja, goede reputatie. Dat is ook belangrijk. Yes, het werkt. Okay. Niet weggaan. Nee, dat komt nooit goed. Aantrekking bekend. Stop. Oh, ja, nee. Doe gewoon niet ding. Oh nee, kom aan. Waarom wil er niemand? Oh nee, je zit heel aan het verpesten. Bied uw excuses aan, ja. En hier is weg, natuurlijk. Stom wijf, ik ben nu echt beu. Weet je wat, we gaan gewoon voor Selim. Ja, ik kom zo lang. Oké, dat is goed. Dat is een goed begin. Ja, daar is hij, onze Selim. Knak, come in, motherfucker. Vieze grap vertellen. Oh, Kentoy. De buren zijn lawaai aan het maken, maar we gaan ons daar nu een keer niks van aantrekken, van we moeten baby's maken. Maar stop een keer met haar af te wijzen, jongens toch. Hier gevind, het is maar al dat je kunt krijgen, zo. Yes! Je reageert er positief op. Oké, we zijn vertrouwen. Kom. Doe dat maar nog een keer direct. Oh nee, ze heeft honger en ze is moe. Oké, met mijn roosbalkje, dat is een goed begin. Boom is Arba! Nee! Hier, eet uw fucking krop monsieur op. Uw culinaire vruchtencake. Meid, ik ben echt alles behalve trots op u. I thought you were a tot. Maar ik zit hier gewoon met Sim te dwingen voor een hoer te zijn. Oké, als we klaar zijn met slapen, wat moet je dan doen? Plezier maken. Dat kunnen we door te neuken. Dus we nodigen gewoon een man uit. Wat is nu weer? Amusement nodig. Allee, ik kom zo langs. Dat is wel een lieve gast, hè, die Selim. Hoeveel kansen heeft u al niet gegeven? Hij blijft het verpesten. Marcus, nu moet je echt niet sturen dat je blij bent dat Selim en ik vrienden zijn. Bye. Ja, girl. Nee! Maar waarom is die nu vies? Maar jongens toch? Maar dat is zo'n ambetant. Ik ben hem echt beu. Nog één keer dat je kunt tarten, hè? Maar kijk nog meisje, nog armen. Nee, kijk, we zijn aan beu. Weet je wat, Selim, ga weg. Maar niet op zo'n manier. Nee, niet zo boos. Oh, nee, ik heb op verkeerde. Je kunt dat ook vriendelijk vragen. Op familiegerecht. Wauw! Oké, dat is perfect. Wil je donor worden? Maar je kunt binnen. Allee, kom. Ik heb plaats gemaakt. Ik heb expres gekuist. Lucht uw hart. Oh, hey, lucht uw zak. Oh nee, ze heeft weer al honger als moet pissen. Maar allee. Ze heeft scheet laten. Allee, kom aan. Karin, laat hem voor wat dat hij is. Ze interesseert ons allemaal niet meer. We gaan pissen, we gaan naar het wc, we gaan eten en we gaan de stad in. En we vinden daar wel een. Hier, macaroni met ham en kaas. Ik heb er ook zin in. Deze girl kruipt met haar pyjama in bad. Ze is echt helemaal de weg kwijt. Ah nee, maar je moet niet koken. Stop. Nee. Hier, eet vruchtencake. En eet dat op terwijl je naar tv kijkt. Voilà. En zo. Ja, voilà. Did you see that? He has a wife. Oh my godness, no. We gaan ergens naartoe. Kom, dat kan niet langer zijn. Je moet een kind maken. Oké, weg van deze stad, want het zijn hier alleen toch maar losers. We gaan naar Windenburg, we gaan naar de discotheek. Hier, de pan Europe. Daar zitten er altijd wel hot boys. Oké, we zijn er. We hebben ons mooi kleedje aan, we zien er goed uit. Kom, we moeten een man vinden. De DJ, perhaps. It's an old man. Nee, dat doen we niet. Ja, ik zie een dude. Moochie Peachy. Ja, praat over de draaimeesters. Ah, Dominic is daar ook, oké. Ah, maar dat is een vriend van Dominic. Misschien kan hij wel een goed woordje doen voor mij. Bouwen een goede
een band op, leer hem een beetje kennen. En dan kan je beginnen flirten en pief, poef, paf, broeksken af. Inja. Inja. Johnny. Inja. Yes. Yes. Wabana. Enloy. Heel flirterig, Tebben. Eerste kus. Ja. Yes. Kom, kus. Yes. Uitnodigen om te blijven slapen. Bingo! Boom, shakalaka. Een logeerpartij. Dat klinkt goed. Nou maar, Jacqueline, het is niet een gewone logeerpartij. Oké, hier heb je struiken. Hebben we zo'n struik? Nee. Oh, ik heb gewoon een struik nodig. Waar is de struik? Waar zijn die struiken? Nee, ik wil het in een struik doen. Allee, waar zijn die piesstruiken? Ja! Yes! Oh, hier! En zo, ja, hier. En zo'n kast kun je ook... Hier, kom, vrij in de kast. En dan straks de volgende... Yes! Oké, die kasten zijn ook echt goed. Daar kun je ook van alles in doen. Kom aan. Je kunt het. Jawel, je kunt het. Maar waarom niet? Wat is het probleem? Kan ik dat hier aanpassen? Kan ik die muren hier weg doen? Zijn het die muren? Pak die muren. Altijd mij moeilijk doen. Oké, voilà. Hup. Superleuk. Oké, dat was leuk, hè. Ja, doe je kleren maar weer goed. En ga nu maar voor een kindje. Yes! Kom aan. Ja, je ziet helemaal zitten. Oké, kom. Plak ze tegen de kast. Kom aan, doe die deur open. Zwier ze erin. Doe die deur toe. Yay! Eindelijk! En nu hoop dat ze zwanger is. Stel je voor dat ze niet zwanger is. Ja, dan doe je het gewoon opnieuw, hè. Ja, het is goed. Oh, nog een beetje vuurwerk daarbij. Ik denk dat die gekomen is. Ja. Amai, dat was leuk, hè. Kom. En wel, je moet piesten. Kom, piest op je zwangerschapstest. Yes, we zijn zwanger! Yes! Kom, we gaan gewoon naar huis. Hier, Jacques. Doei. Thank you. Next. Ik heb hier al een heleboel mannen gezien. Oké, dus ik kom gewoon altijd hier mijn man halen vanaf nu. Ik heb gewoon een kleerkast. Ik kan het gewoon hier ter plaatse doen. Nu gaan we even aan haarzelf denken. Ze is nu zwanger, dus we moeten haar goed verzorgen. Pipi doen, vruchtencake eten en slapen. En ze is flauw gevallen. Oké. Wake up, bitch. Nee, laat haar slapen. Sorry, maar we niet meer nodig. We zijn al zwanger. Een beetje geld verdienen. We worden gewoon bekende schilderaars. En nu wil ik dat je rijk wordt. Voilà, we zijn zwanger en we gaan schilderen. Oké, dan gaan we het verkopen. Oh, we verkopen met verlies! Nee! Ah ja, tuurlijk, ze heeft nog geen skills. Normaal cheat ik ook altijd op de skills van mijn Sims. Maar dat mogen we dus niet doen deze keer. Dus... Oh nee, ochtendmisselijkheid. Maar ja, kijk, je kunt daar tegen, nee? Nog een schilderij maken. En zo zijn we begonnen op onze rit naar roem en geld. Ze heeft al vrij veel geld, vind ik. Ik heb mensen gezien die dat spel spelen die maar €200 aan. Schilder niveau 2. Allee, nu kunnen we al wat meer geld verdienen, nee? Ja, kijk, we verkopen het. Wauw. Met €27 winst. Yes, sir. Allee, we gaan voor een groot schilderij. Nog meer geld verdienen. Mama stuurt, moet jij een frikadellenbroodje hebben? Kom dan naar beneden. Oké. We zitten al in schilder niveau 3. Amai, dat gaat rap. Oké, ik heb gegeten. Het waren heel goede frikadellenbroodjes. Shout-out naar Albert Heijn. En ik wil jullie even eraan reminden to drink water. Dus pauzeer nu even de video. Drink een beetje water. Ik ga dat ook doen. Santé. En om gezond te blijven ga ik ook bramen eten. Ja, oké. Ja, ik heb er suiker op gedaan. Het zijn zuren. Sorry, het valt eigenlijk niet mee. Maar ja, het is fruit. Bon, ik zie dat ik ben vergeten pauzeren. Ik zie dat ze op de stoep staat. Ze heeft een beetje haar eigen leven geleid in de tijd dat ik aan het eten was. Maar ze is nog niet bevallen. En ze heeft geen domme dingen gedaan. Ze is blij. Ze voelt zich goed. En ze heeft schoongemaakt. Dat is nice. Oké. Ik denk dat het toch tijd is voor een nieuwe man te zoeken. En ik zie dat er hier één op de bank ligt te slapen. Een clochard willen we niet. Maar ja, baby's zijn baby's. We zijn niet gierig. Dus we maken hem even wakker. Oei, welgezind is hij niet. Oei, hij is boos. Ja, nee, skip. Oh ja, weet je wat? Slaap zelf een beetje op de bank. Wauw, ze heeft in de tussentijd een schilderij gemaakt. Een klein schilderij voor €141. Allee, we zijn al redelijk goed bezig. Ze heeft haar toch wel aardig bezig gehouden, zie ik. Wale Engert! Ga maar weer weg. Oké, eet nog een beetje en slaap dan. En dan gaan we morgen een vent zoeken. Is het goed? Ik denk dat we nog een keer naar onze discotheek gaan. Pan Europa, Pan Europa, Pan Europa, Pan Europa. Oké, ze is wakker en very zwanger. Wat willen we? Halve muren. Waar vinden we ze? Bouwen. Hotel Trivago. Oké, het is aan het regenen en er staat hier al een... Wow. Oké, Johnny zegt, you're going to be the very best. Hey Johnny, ik ben zwanger. Nou, ja, je kan me nog altijd neuken. We gaan samen iets doen, zodat hij niet direct wegloopt. Deze keer pakken we het slim aan. Er kwam een random paraplu daar.
Met een vrouw. Ben je een keer voelen aan mijn buik? Arena. Toch liever aan uw tent. Maar kijk, oké. Oh, wauw, wat ben jij dik, zeg. Hier, maak het groot nieuws bekend. Hey bitch, I'm pregnant, but you're going to be my next baby daddy. Wees enthousiast over vruchtcake. Dat vindt elke sim wel belangrijk. Dat ging te makkelijk. Ja, maar kijk, het is goed. Je hebt hem al aan het lijntje. En hier, voilà. Oefen alvast in de kast. Maak dat Johnny zest dat niet ziet. We gaan hier ook al een beetje flirten, nee. Kom, vertel hem de mop. Ja, ik weet dat je moet pissen, maar venten zijn nu even belangrijker dan pissen, oké? Nee, wacht. Blijf hier. Straks ziet Johnny u. Gast, waarom kan ik nou niet meer flirten? Ah, het is een tiener! Oh, abort. Stop. Ja, doei. Kom, tjallas, we zijn naar huis. Pissen, eten, sloppen. Dat vind ik gewoon het ambetantste, dat je er ook nog een keer moet verzorgen. Moest je nu gewoon cheats daarvoor mogen gebruiken? Oké, ça va. Wat staat het hier te doen? Sta je met de post te lezen, madame? Ja, hier. We hebben hier in feite al een bedje. We gaan die voorwerpen niet verkopen. We gaan dat gewoon in onze inventaris plaatsen, dat we dan hebben voor als ze groter worden. Dat is nutteloos, dat hebben we niet nodig. Kunnen we verkopen. Dat gaan we hier wel houden. We gaan er een computer op zetten, zodat we toch iets leuks kunnen doen. Oh, super tof. En een peuterbedje alvast. Ze hebben het nu nog niet nodig, maar dan hebben we dat al. Een poppenhuis is wel altijd leuk. Maar geen keer een poppenhuis pakken. Wow, wel het duur! Wow, oké, nee, hier. Dat is hoe was dat? 260. Allee, ho, kijk, dat kan ze nog weer door. Dat krijgt ze nog. Oh ja, dat staat er echt cute. Naast de verfdinges. En ik koop een beetje speelgoed voor erin. Een lama. Oh, ze moet nog helden. Oké, kom, dan kopen we nog kinderspel. Maar ik koop nog een speelgoedje. Dat ze toch iets van blijheidspunten heeft of zo. Ze heeft een computer. Ze gaat alweer beginnen spelen. Hij bent zwanger. Maak schilderijen. Kom. Allee. 230 euro. Yes. Oké, verkoop het en ga maar gaan slapen. Die onnozelaars zijn weer al lawaai aan het maken. Beleefd kloppen. Of op de deur aan. Wat gaan we doen? Hé, is toch al gemeen geweest. Kom, ram op die deur. Kom, pist een beetje deuren. Je moet ruzie gaan maken. Hé, ben wel zwanger, hè? Het is zo in. Kijk eens me hier. Moet je niet in. Kijk hoe stoer dat ze doet. Zeg, ik kon hier ook. Het spijt me dat jouw leven zo saai... Wat? Zo onbeleefd. Uw moeder is een lama. Oh, hoe kun je zo moe zijn? Een kut Jasmine. Wat was dat? Wat blief? Ze heeft mijn fucking poppenhuis kapot gemaakt. Die stomme Kijk dan. Hé? Kun je niet naar de flame bellen of zo? Eerst breekt ze in en dan gaat ze mijn poppenhuis kapot maken. Sta maar op. Haar moeder is een lama. Als ze mag het weten. Bedankt voor je gezelschap. Tot de volgende keer. Guess not, bitch. Hoe ga ik 100 baby's maken? Wauw, handigheidsvaardigheden leert. Dat ze haar huis herstelt, hermaakt. Ik heb echt respect voor haar. Ze is zelfstandig. Ze is sterk. Ze kan haar mannetje staan. Ze is zwanger. En ze heeft al haar volgende slachtoffer klaarstaan. Niet zeggen dat ik niet goed bezig ben. Ah, ze ben aan het broekenbeest. Of course. Wel een bluff. Als zij plast, ga je niet zoveel zijn. Verstopt u niet. Dat is niet erg dat je stinkt. Je zit in je eigen huis. Je moet stinken. Verdomme toch. Ze zijn nu aan het poepen. Ik heb het echt helemaal gehad met die Jasmine en haar stomlief dat mij heeft afgewezen. Oké, we zijn een 1-star celebrity. Yes. Maar een roempunt. Oh ja, chill. Zo wordt ze rapper beroemd. Dus dat is wel handig. Johnny, wacht tot ik bevallen ben. Nu niet. En het is liefdesdag. Ah! Ze is aan bevallen! Yes! Karin! Beval! Allee, kom. Niet op je computer zitten. Beval. Baby in het ziekenhuis krijgen. Ja. Maar ga mee. Tuurlijk gaan we mee. We zijn trots op u. Pak iemand mee? Nee, kom. Skip. Ja, we zijn in het ziekenhuis. En dat is onze dokter. Ja, hallo, dokter. Wil je ook een kind maken met mij? Kom, we gaan ons even voorstellen. Hey Bart, je mag mijn kind uit mijn buik halen, maar je mag er ook direct een nieuw bij steken als je wilt. Oh ja, het is liefdesdag. Kom, we gaan zingen. Maisie Grove, Craybell. Geef ons een applausje. Het is Ben. Je stagiair! De dokter is een stagiair. En die moet mijn baby veilig uit mijn baarmoeder halen. Kom, ga met die rare klopper. Ja, een beetje lijm voor de keizersnede weer toe te plakken. Haal daar hart uit. Doe normaal, dat gebeurt tijdens elke... Ja, oké, wacht. Het is een meisje! Yes! Het is een meisje! Oh, yes. Oké, we gaan een naam verzinnen. Naam. Moet ook met een K zijn. Ja, extra challenge. Alles moet met een K zijn. Ja, Colette. Oké, Colette Kardashian. You're my new baby. Yes! Het is een tweeling! Oké, nog een meisje. Colette en Caret. Shout-out naar Manon Caret. Oké, Caret. Het is anders geschreven, maar oké, kom. Voer het. Oh my god, het is een tweeling. Yes! Direct 2 baby's. Dus dat wil zeggen dat ik eigenlijk ook mag stoppen met spelen, want ik heb 2 baby's. Yes. Ah, ik heb 2 baby's! Colette en Caret. Yes!
is er hier voor ons proficiat te wensen? Oh, yo, Dominic. Verkoop dat maar. En we gaan dat geld dan direct weer uitgeven. Allee, kom, maar we moeten er wel voor zorgen. Heeft ze de borst? Hier, ja. Oké, we gaan de wiegjes natuurlijk in huis plaatsen. Dat we een beetje meer sociaal contact hebben met onze baby's. Oké, we hebben al 2 baby's. Oké, dat wil zeggen dat ik toch wel doordoe met de challenge. Ja, ze is aan het slapen. Oké, dat is al eentje. En nu nodigen we gewoon nog Johnny uit. Maken we gewoon nog wat familie voor mijn baby's. En dan zijn we goed bezig. Johnny is there. Ja, Johnny. Oh, nee. Wat? Maar wie zegt er dan zij zomaar in mijn huis mogen? Ja, Johnny, wacht. Ik ga ze niet mee flirten. Ga je eens die ander uit mijn huis mee. Kindje proberen maken. Ik heb niet eens gezelschap gehouden. Dom idioot. Ja, voilà. Die gaat al direct naar de slaapkamer. Die weet al hoe laat dat is. Die weet ook maar dat we hem gewoon gebruiken voor een baby te hebben. Oh my god! Winning! Ja, het is zo die mannetjes. Allee, je bent wel zwanger denk ik. Maar ga ik in het wc subiet. Eten voor 2! Yes, we zijn weer al zwanger! Yes! Yes! Nog een tweeling! Johnny, ik ben zwanger van jou! Oh my god, dat meen niet! Ga weg, gekke meid. Oké, en dus bij deze zal ik het dan afsluiten. Ik heb mijn doelen volbracht voor deze video. Eigenlijk ging het nog wel langer moeten duren, want eigenlijk het kind tussen nu heeft ging dus tweede kind zijn. Maar ze heeft 2 kinderen. Ik heb gezegd 2 kinderen in de eerste aflevering. De andere aflevering zal toch wel veel sneller gaan. Zeker als tweeling zijn. Dus ik ga ze absoluut in een huis laten wonen. En als ik haar naar een volgend huis laat gaan, zet ik dat ook aan op een leilijn. Supergoed. Dat was het dan. Mijn eerste Sims video. Als het online staat wil het zeggen dat het toch gelukt is. Want ik heb dat ook al heel vaak opgenomen. En uiteindelijk er niks mee doen door diverse redenen. Maar kijk, het is dus toch gelukt. Dus proficiat naar mij. Merci voor te blijven zagen. In 2019 mijn voornemen was toch een beetje meer luisteren. En doen wat dat jullie vragen. En zeker Sims video's maken. En dat heb ik bij deze dus kunnen waarmaken. Dus ik ben heel blij. Ik ben heel benieuwd naar de volgende aflevering. Ik vraag me ook zeker af hoe lang ik het ga volgen. Want ik weet niet als ik echt de 100 ga halen. Maar ik ga wel echt mijn best doen. Dus dat gaat hier dus een serie worden. Sowieso. Ik ga nog andere Sims dingen doen ook. Ik heb heel leuke challenges al klaargezet dat ik ook wil doen. Als jullie nog andere ideetjes hebben, stuur ze zeker door. Voor de Sims. Andere challenges, stuur ze ook door. De kans dat ze op mijn lijstje staan is al heel groot. Maar wie weet, misschien staan ze er niet op. En dan doe ik het zeker. Vonden jullie het een leuke video? Geef dan alsjeblieft een like. Want het is hier wel heel veel tijd en werk in gekropen. Veel meer dan dat ik had verwacht. Ik dacht gewoon de Sims spelen en filmen. Maar nee, het is echt wel bloed, zweet en tranen. Dus bij deze ben ik heel trots op mezelf dat ik het toch gedaan heb. Karine Kardashian heeft een tweeling. Colette en Karet. En ben heel blij ermee. En ik ga het hierbij laten. Mijn linkjes staan hieronder. Tot ik jullie weer zie. Met of zonder een tweeling. Yay! Doei! Doei.